zijn mannetje. Ja, Amerika. Remco is bezig hoor. Geen radio. De getrapte weeg. Van Volkeuvel. Kijk eens hoe mooi. En moet je die wolkjes zien. Wat zien ze er mooi uit, Remco? Dat is een van mijn specialiteiten, hè? Ja, wolken. Beetje creatief met tapereren, hè? Ik heb het wel eens harder gehad. Deze. Die zie je dan aan de onderkant, hè? Dat zijn de leukjes. Op de achterkant. Dat achterkeuvel komt er zo in. En er zijn er nog een paar. Voorkomen ze erop. Kijk, dit zijn de korte sporen. Ik weet niet wat kampioen gaat nemen. En Ellen die is het eventjes aan het opschapen allemaal. Zelfs de staartbalk ligt erachter. Moet je kijken hoe mooi. Ja, en daarachter liggen nog de lange schoren, Ellen. En die moet je ook nog doen. Ja, we zijn er wel eventjes bezig inderdaad. Jeetje, die zijn lang zeg. Hoe lang zijn die wel niet? Nou, mijn vak is 5 meter. Dus die zijn een metertje of 10. Een metertje of 10? Zo. Ja. De staartbalk. Mooi hè. Zelfs de kieften zitten er al op. En deze is van hardhout, hè? De staartbalk. De kieften zitten er ook op. Kijk eens hoe mooi. Echt een plaatje. De sporen zijn ook op de verf. Dat zijn de lange sporen dit. Dit moet de as van de kruidraad worden. Oh, dat is voor de kruidraad. Kijk, voor mijn grote kamelen. De kruidraad. Ja, ik ook mijn bezig. Dat kun je met de hand, hè? Hoi, hè? Hij heeft gedraaid. Maar die moet nog naar je met de hand gedaan. Even rondgemaakt, hè? Prachtig.
draadend in. Kijk eens. En je ziet er al prachtig tegenaan. Kijk, zo begint het echt te lijken. Oh, ben ik blij mee. Nou, zo prachtig. Kijk eens. De laatste hand. Yes. Het zit helemaal in elkaar. Remco. Dat is een pracht. Het is echt mooi. En dat komt in dat. Dat is goed, straks inpassen. Dat wordt het kruirad. Ja. Ik moet nog een beetje rondzagen. Die komt onder dit? Die moet even zagen. Van die lange schoren, die klampen. Oké, dan ga je hier twee uithalen. Ja. Wat voor hout is dat, Remco? Duplas. Is daar een afgetekend hier? Duplas. Nou ja, goed. Dat is het enige idee. Het zijn er twee, komt eruit zo. Met een klosje. Met lange schoren.